Meer. Ja, en deze cassave hebben ze. Dus al deze producten, cassave, brood, rijst, taille, nappie, cassave, kan ik weer zeggen, brood, banaan, zijn allemaal welke producten? Meelproducten. Oké, dan gaan we nu naar onze tweede vak. Het tweede vak is groen. Het tweede vak is groen. En daarin staat geschreven groenten. Kennen we al die groenten allemaal? Ja. Zo een beetje. Ik heb een paar gevonden. Hier heb je tailleplaat. Tailleplaat. Hier heb ik koker. En hier heb ik anuwa. Deze horen, waar horen ze thuis? Groenten. Goed, dan gaan we naar het derde vak. Daarin zien we de rode kleur. En hier staat dierenvoedsel. Dieren. Papasie, pingo, varken. Dierenvoedsel. Ik heb geen kip gebracht, maar ik heb wel een ei gebracht. Een ei komt van een kip. Dus dit hoort ook bij dierenvoedsel. Wat zit hierin? Sardine. En sardine is een vis. Dus deze twee horen voedsel. Dit is ook gemaakt van vis, dit is ook gemaakt van vlees. Dus al heb je geen kippenvlees, maar je hebt toch ei, of je hebt sardine, dan heb je toch gebruikt dierlijk voedsel. Jongens en meisjes, dan gaan we verder. Dan gaan we naar het vierde vak. Hier hebben we ook de kleur groen. En hier staat fruit. Fruit is vruchten. Zie je? Vruchten. Hier hebben we vruchten. Ik heb twee vruchten hier. Ik heb nog één, daar gaan we straks zetten. Hier heb ik een pomegranate en hier heb ik een avocado. Dus deze vruchten die komen hier in. Ja, die horen daar thuis. Fruit. Vaak hebben we pezi en noten. Pezi. Ken je pezi? Ja. Zoals, hier heb ik pezi, groene erwten. Je hebt gele erwten. Ja toch? Je hebt andere soorten pezi. Hier heb je pinda. En pinda die hoort thuis bij noten. Kokosnoot, je hebt andere soorten noten ook hoor. Hier hebben we pinda, hier hebben we pezi. Dus deze horen thuis in het vak pezi en noten. Dan hebben we daar onze laatste vak. Hier is de kleur blauw. En hier heb je olie en vetten. Hier heb ik olie, hier heb ik vet, boter. Ja? En als je dat goed hebt gedaan, dan hebben we allemaal onze voedingspiramide behandeld. Dan gaan we nu kijken, hoe ziet een gezonde maaltijd eruit? Hoe moet een gezonde maaltijd eruit zien? We hebben gezegd, onze voedingspiramide heeft hoeveel kleuren weer? 4. Ja, 4 kleuren. Dus dat wil zeggen, als je maaltijd gezond moet zijn, dan moet je gebruiken de 4 kleuren. De 4 kleuren van de voedingspiramide. Welke zijn de 4 kleuren van de voedingspiramide? Oké. Nee, je hebt niet geluisterd. Wat zijn de 4 kleuren? De 4 kleuren: geel, blauw, groen, rood. Dus wanneer je gaat eten, wanneer je eten gaat klaarmaken of wanneer mama je eten heeft gegeven, dan moet je kijken of je eten bestaat uit de kleur geel, groen, rood en blauw. Hierop moet je letten. Als deze 4 kleuren niet erin voorkomen, dan is je voeding niet helemaal gezond. Ja? En als je een gezonde voeding hebt gehad, dan gaan we kijken hoe ziet een gezonde voeding eruit.
Ja, we gaan die 4 kleuren nemen. Ik neem eerst meelproduct. Meelproduct. Ik wil liever rijst eten. Ik zeg ik neem rijst. Maar als jij een ander meelproduct wil nemen, mag je een ander meelproduct nemen, maar ik neem rijst. En op mijn rijst wil ik. Wil ik worst. Op mijn rijst wil ik antroa. Op mijn rijst wil ik een beetje pensie. En ik gebruik een beetje olie om het klaar te maken. Dan heb ik een gezonde voeding, een goede maaltijd. Heb je dat gezien? Ja. Oké. Meelproducten is rijst. Groente is die antroa. Vleesproducten is worst. En pesie en noten is pesie en noten. Groene pesie. En deze olie gebruik ik om het klaar te maken. Zo heb ik een gezonde voeding. Ik doe nog 1. Ik neem cassavebrood. Waar komt het?